In het begin is er nog wel belangstelling voor mij van hoe gaat het met die. Maar na verren van tijd zak het dat voort. En dan maar zelf. En hoe doet dat dan? Daar willen wij wat handgrepen mee aan. Daarom hebben initiatiefnemers Harmke Rekker en Matje Nauta het Stroffelpaad opzet. Een kaaieroute die het meesten de ruimte biedt om stil te staan bij verlies en hier op haar eigen wijze mee om te gaan. Of het nog gaat om het verlies van een dierbare, zoenens, relatie als werk. Zo'n route viest van alles onderwijs. Kan je steken thuis mij. En daar kerst mee aan de slag. En we vernemen dat het rennen in de natuur, dat werkt helend. Ja. Elk het verlies, hè? Elk huis het verlies. En wat is het mooi, het zat dichtbij dat, tussen haakjes omzetten kenst in kuieren, in rennen. Natuur helpt die, is altijd beschikbaar. Het zal nooit zeggen van, die struiken, dat moet er waaien. Het is altijd goed. Ja. Hier mooi dwaske. West ek dingen in verzamelen kerst, of die is het onderwijs vindt, een mooie stien of een mooie veer, ik weet net wat. Wat hij later weer herinnert aan dat dit paard eraan hast. En als het iepen doest, dan zit er wat aquarel in. Maar allegaar typjes farven. Dit is eigenlijk een penseel met wetter. Dus hier dus de farve in, daar kerst het mengen en zo kerst even helemaal die eigen plaatsje maken. Het Stroffelpaad is zo'n deze week te bekuieren. De route is 8 kilometer lang, viert door de natuur van de Frieske geworden en is voor elke niet toegankelijk naar onmelding. Voor de initiatiefnemers is dit pas het begin. In de toekomst willen zij nog meer kuierroutes ontwikkelen. Maar hoe kom je nou bij zo'n route? Wij rennen hier zelf een prutten. En wij hier, hè? En wij zijn hier. En ja, ik weet hoe mooi dat het hier altijd, in elk seizoen is het weer prachtig. En ik weet wat het mij mezelf doet. Als ik bijvoorbeeld ergens oer zit of gewoon boeten wezen wil. Ik denk zelfs dat het rennen wel meer in opkomst is. Mensen rennen brotten. Ja. En die 8 kilometer, er zijn toch verschillende plakjes waar ze even zitten kennen. Dus het is ook niet zo dat je in één streep die 8 kilometer aflezen moet. Nee. Op het dot zit er in je rugzak natuurlijk ik dingen waar ze maar de gang moeten. Ja. Als ze willen. Als ze het willen. Niks is verplicht, hè?